In september wordt in de Bonifatiuskapel in Dokkum een groot muzikaal theaterstuk opvierd. De Furie van Dokkum. En de repetities die binnen in volle gong. En Joert wie de saneemde Trogrin. En on het stik nog echt talenten uit de streek mij. Een daarvan is Janneke de Boer uit Veenwouden. En die zit hier bij u in de studio. Goeiemiddag, Janneke. Ja, goeiemiddag. Wat voor rol hast je in de Furie? Ja, ik ben Anne en ik ben een katholieke dame. En nou ja, in die tijd is natuurlijk dat er wel strijd wie tussen de geloven natuurlijk. Protestant, doopsgezin en de katholieken. En ja, ik ben een van de 3 katholieke dames. En haast nog 3 protestantse dames en 3 doopsgezinde dames. En ja, dat gaat wat zin ook over zelf. Ja, dus hij is in die tijd, want wanneer tijd, of in hokker tijd speelt het ongeveer? Nou, het stik speelt hem al in de 16e eeuw. Het Dokkum van de 16e eeuw. En ja, dat stiert bekend als de Waalse Furie. Dat daar toen wie. En ja, in het jaar 1572 is dat binnen al je dingen opschreven. Toch Hendrik van Bra, een arts, een hele jonge arts. En ja, er zijn verschrikkelijke dingen gebeurd in die tijd. Nou ja, het is eigenlijk opjong toch de pausgezin. Die had dat eigenlijk al je wat onvierd. Ja, en dan wie dus strijd. En nou ja, de katholieken en de protestanten maken daar onderdeel van uit. Waaronder die rol dus. Ja, klopt. Als dan just, er binnen al je professionele acteurs die het mooi doen. Maar in mei weer er dus een auditie voor de Furie. Waarom moest je jezelf nou graag om mij dan? Want daar gaat je dus om mij in die auditie. Ja, nou, het stik sprutst me eigenlijk wel om, want het is die een van het wat presenteert als toen wie er heel veel dingen die het spelen, maar heel veel dingen is ik vertalen weer in het tijd van nou en dat sprutst me gewoon heel bot om en Dokkum wat op een gegeven moment wien al die mannen die wien of ze wien deer of ze wien mij de geuze mij gingen op zee. En dus de stad moest weer opgebouwd worden. Toch de vrouwen die het achterbleven. En ja, dat is iets wat mij toch eigenlijk wel heel bot onspreekt. Dat is juist een soort parallel met Oekraïne, Big Leaks. Ja, dat het mat weer opgebouwd worden. We mat de schouders eronder zetten, want we mat tro. Dus ja, dat sprutst mij vooral heel bot om. En de orkest vanzelfs mooi jongen, dat weet ik. En dat weten misschien harkers ik wel. Doos jongs daar zelfs ik in? Ja, want door die is de auditie voor het koor. En als dan dat graag woedest, koest dus ook nog auditie doen voor een rol. En ja, dat wil ik eigenlijk wel heel graag. Dus de combinatie maakt het gewoon heel interessant. Want wij gaan als koorleden, hebben wij dus ook een heel groot aandeel als figuranten steeds maar in het stik. Dus is het eigenlijk net een tel op. Als je even denkt als koorlid, ik hoe even net is jong, dan mag het wel wat doen. Dus het is gewoon echt hartstikke leuk. Ja, de vist het dus. Is het was te wachten hier? Ja, en eigenlijk ik wil meer. Want en vooral Joert, we hebben voor het eerst de doorlopen, de trogger hongen. En dan ontmoest dus ook de orenmeester van de cast. En dan begint het te leven. Want je doet nou, we hadden dus nou eigenlijk alleen de Veskes-song. En onze stikjes hebben we gerepeteerd als liedse bijrol. En dat zijn hokjes. En nou komt het helemaal tot leven. En de muziek erbij. En ja, dus dat. Ja, het stiert nog net dat het steenmat. Maar het wordt wel heel duidelijk nou van dit is de bedoeling. En ja, het wordt echt fantastisch. Ja, en Sam Trogrin is dus eigenlijk dat maar elke nien het hele stik een keer Trogrin. Ja, klopt. Ja. Ja. Het zei het eigenlijk ik al. Hè? Ja, inderdaad. Maar het begint echt te leven nou. En je vielen nou de Veskes ook meer. Want er zijn ook heel veel Veskes die. Veske van Michael Jackson. They don't really care about us. En dat hiet in dit stik. Zij doen alles beter. En wij doen blijkbaar niet met. Want het is ook de Dokkumers praat, Nederlands praat en Fries. Prachtig. Dus en dit versje gaan ze vertaald naar je Dokkums. En dat gaat dan over van, die man die kunnen alles wel mooi verzinnen. Maar wij doen het blijkbaar net mij. Terwijl wij wil je die hele stad weer opbouwen gaan. Dus, en dan krijg je echt, als die troor in dost,
echt het gevoel van, hup, zij doen alles beter en wij doen blijkbaar niet met. Ja, dus dat is jongen de vrouw. Ja, het is echt een strijdlied. Ja. En dus er zit wat feministische elementen nog in. Ja, klopt. Ja. Ja, en hoe geer die terug in zijn geheel? Dus zei ze, we zijn er nog net. Dat is echt logisch. Het speelt pas in september. Ja. Nee, maar dat gaat eigenlijk al heel best. En hem te zien, de oren, castleden die de hoofdrollen dan spelen. Nou, dat ziet de teksten, dat ziet er eigenlijk ook al heel goed al wel in. Dus dan, dus het voelt me net al hoe het gaat eigenlijk. Ja. Ja, dus daar is nog heel tijd geen spiet van. Nee, zeker net. Zeker net. Nee. Maar is nou een heel soort repeteren of niet? Deze trogrin wie eigenlijk de laatste keer een van de simvakantie. Dus we gaan nou eigenlijk zien iedereen zijn toen we voor een fijne vakantie en tot na december. En dan starten we in augustus weer. En dan is het echt wel, dan is het echt wel... ik door de weken een aantal keren repeteren. Dus dan wordt het echt wel een stukje drokker. Ja. En wanneer begint dan het echte spelen van publiek? We gaan op 12 september de première. En dan, dat is op een tongensjoene. En dan hebben we tongensjoenes, vreedjoenes en sneunjoenes. En misschien dat er de snijders nog bij komt. Maar dat is nog net helemaal zeker. En dan een week erop hebben we weer tongensje, vreed, sneunes. Nou ja, en misschien een snijden, maar dat weet ik nog net zeker. Nee, nou, als ik het goed zie, had dan binnen nog kaartjes te krijgen. Ja, zeker, ja. En we kennen die dus ook jong en jaren. Want er ben ik hield het meestal van NOF-producties en de socials houden ze heel goed bij. Dus altijd die interessant liek het hoe het Irene zien werkt, kist dat ook via Instagram, kist dat volgen. Dus gewoon de Fury van Dokkum. En dan nou ja, zoals Joet binnen ik al even filmpjes maken. Dus dan krijg je even een lietse indruk van, nou ja, wat er komen gaat. Ja, en van hoe het zo'n heel proces eigenlijk erin. Ja, klopt. Nou, ja. Het klinkt als in ieder geval een heel mooi muziektheaterstuk. En mooi dat er ook talenten uit de streek mij doen. Tegen Tank Janneke de Boer van die verhaal over de Fury van Dokkum. En dat is dus te zien in september in de Bonifatiuskapel in Dokkum. Soort succes en willen. Ja, dankjewel.